Goedenavond, het is 5 mei en dit is het nieuws van vandaag. In de Sint-Jacobstraat in Vlissingen, waar gisteren een overleden persoon gevonden is, doet de politie en het forensisch team vandaag onderzoek. De straat is voor het onderzoek afgesloten en de politie kan nog niets bevestigen over de identiteit van de persoon. Maar bij de buurtbewoners is het mogelijke misdrijf en het slachtoffer het gespreksonderwerp van de dag. Daar kijk je nou wat vlaggen en aan de kant zie je vlaggen en dan mooie versieringen en een politieauto. Dus ik vroeg daar, wat is hier aan de hand? Ze zei, ja, de schoenmaker is overleden. Ik was zoiets van, hé, wat gebeurt hier nou? Ja, we hebben tot bijna 1 uur op het bureau gezeten om een getuigenverklaring af te geven. En wat zag u allemaal? Dat is best lastig. Ja, ik heb wel wat gezien wat ik heb kunnen verklaren. Maar ja, dat is dan aan de politie om daar verder wat mee te doen. En om te kijken of het ook relevant is wat ik gezien heb. Ja, dat is heel raar. Want wij hadden eigenlijk een hele feestelijke dag gepland. En Vlissingen verwacht dit vandaag, naar mij verteld, is 30.000 man in de stad. En dat gaat allemaal heen en weer lopen tussen het podium hier op de Oude Markt en het grote festival. En eigenlijk de link daartussen is onze straat. Ja, zoals je kunt zien, afgesloten. Dus ik denk dat wij vandaag niks meer doen. Of weinig, afgezien van onze vaste klanten. Dus het blijft een ingetogen, toch wel feestelijke dag vandaag. En ik denk dat wij ook als bestuurders, samen met onze burgers en heel veel goedwillende mensen in de wereld, moeten blijven nadenken over hoe wij die vrede kunnen blijven voeden. En dat doen wij door ook vrij te kunnen spreken over gewichtige vraagstukken. En niet door elkaar te verketteren als we spreken, maar door met elkaar op een opbouwende manier in gesprek te blijven. En dat zei de burgemeester van Rotterdam op serieuze wijze in de Sint-Jacobkerk tijdens de jaarlijkse Van Randwijklezing. Maar Bevrijdingsdag is ook vooral de vrijheid vieren. En dat gebeurt voor het eerst op deze nieuwe locatie in Vlissingen. Wat is voor jou vrijheid? Dat je eigenlijk kan doen wat je wil, zonder dat iemand jou daarin beperkt. Vrijheid. Nou, dat we hier in vrede kunnen leven. Ja, dat is voor mij vrijheid. Wat is voor jou vrijheid? Ja, gewoon kunnen doen wat je wil. Feesten, leven, lachen. Jij het idee dat je ook alles kan zeggen wat je wil? Ik denk hier in Nederland wel, maar ik denk dat er wel delen in de wereld zijn waar dat niet kan. En we moeten blij zijn dat we dat zo kunnen vieren en dat we het kunnen koesteren. Er was een mevrouw en haar man die had ook longproblemen. En daar heb ik toen €20 van gekregen. En ook dit jaar gaat de 9-jarige Puk uit Wemeldingen weer collecteren voor het Longfonds. Dat doet ze al sinds haar 3e en ze is er erg goed in. Ieder jaar staat ze samen met haar moeder in de top 3 van collectanten die het meeste geld ophalen. Ik vind het vooral leuk dat ze dan open doen en dat ze dan zeggen, hoi, goedendag. En dat ze dan misschien soms wel wat geven, maar soms ook weer niet. Maar gelukkig heeft Puk wat trucjes om ervoor te zorgen dat mensen gegarandeerd geld geven. Je moet sowieso vrolijk aan de deur staan en soms ook een beetje soort grapjes uithalen. En wat voor grapjes haal je dan uit? Bijvoorbeeld, heeft u nog iets over? En dan heeft u nog veel over of heeft u weinig over? Haar dorpsgenoot en mede-collectant Ab van Noot is blij met Puk, want de vergrijzing onder collectanten is groot. Ja, er vallen er ieder jaar natuurlijk weer een aantal af. Mensen gaan verhuizen of worden te oud. En dan moet je weer proberen een beetje te gaan werven op het dorp. Ab, Puk en alle andere collectanten van het Longfonds komen van 16 tot en met 21 mei bij je aan de deur. Ik wil graag wereldkampioen worden, ik wil Nederlands kampioen Panna worden en ik wil jongeren motiveren om ook mee te doen aan straatvoetbal. Soufiane Hamami uit Vlissingen is nog maar 15 jaar, maar hij weet nu al wat hij wil. Dag en nacht is hij bezig met de bal om de beste straatvoetballer te worden. Het is een sport voor jezelf. Je kan gewoon een bal pakken, je kan gewoon buiten gaan voetballen. Het is niet echt verplicht om te doen. Hij heeft een speciaal topsportcontract op school, zodat hij zich volledig kan focussen op zijn talent.
Soufiane traint in Tilburg en wordt opgeleid door de wereldkampioen voetbaltrucjes Nasser El Jackson. Dat is nogal iets om tegenop te kijken. Ik moet gewoon beter worden. Ik wil kampioen zijn. En daarom vind je het zo leuk om te doen? Ja, klopt. In Vlissingen is hij al wereldberoemd en wordt hij vaak aangesproken tijdens het oefenen. Ze zijn trots. Ik ben ook trots dat ik zo word aangekeken. Ze zijn volgens mij ook trots op mij, hoe ik dit nu al doe. En waar zien we jou over een aantal jaar? Wat moet je er nog voor doen dat jij ook wereldkampioen bent? Ik hoop dat ik deze zomer naar Denemarken kan gaan en daar de titel kan pakken. Dus we gaan nog veel van jou zien. Ja, ik hoop het. Het had wat voeten in de aarde, maar de zon brak van het westen uit vanmiddag steeds beter door. Aan de andere kant begon de lucht wel te werken door de opwarming en in Zuid-Beveland, Oost-Zeeuws-Vlaanderen en op Tholen waren er korte tijd een paar lokale buien, een flinke zelfs op de Westerschelde. Buien hebben we vanavond en vannacht niet meer, maar het is wel vrij helder en er is weinig wind vannacht, daardoor kunnen er mistbanken ontstaan bij minima van 7 à 8 graden. Kijken we naar morgen, dan zien we een zwakke tot matige zuidwestenwind en vanaf de ochtend is er al wat zon en het blijft vrijwel overal droog. Zaterdagnacht is er van het westen uit wel kans op wat regen, maxima morgenmiddag ondertussen van 17 tot 20 graden. In het weekend gaat er iets vanaf en zaterdag is er eerst kans op een bui, maar verder is het weekend overwegend zonnig. En volgende week dan zou er echt warmer weer kunnen gaan komen, met mogelijk maxima tot rond of boven de 20 graden bij het midden van de week. Tot zover het Zeeuwse nieuws en het weer voor vandaag. Ik wens u nog een hele fijne avond.